De opkomst van de gemeenteraadsverkiezingen is weer om alle voeren heen gemiddeld 15%. Jood wordt in de meeste Friese gemeenten stemt voor de gemeenteraad. Alleen nog Ljouwert, de Frieske Marren en het Jereveen hebben in november al te stemmen best. Ont 9 uur jong binnen de stembureaus iepen. De eigenaar van sportskwallen Ebert op het Jereveen vervangt de gloorinstallatie voor het zwembad. Justen moesten 10 bijen en 3 volwassenen naar het ziekenhuis omdat ze onder de zwemles problemen kregen onder luchtwegen. Goed wordt nog zocht naar de oorzaak van het ongeluk, maar de eigenaar neemt het zekere voor het onzekere. Aanstom Jelwetwaan zal de rechter uitspraak doen in het kwartpleit Tialf. 3 Friese bouwbedrijven hielden dat onspant in de gunning van de nijbouw van het IJ-stadion om Ballas-Nedam. De bouwbedrijven willen dat de procedure van de onbesteging op nijdien wordt. In Oudeboorn wie juist de huldiging van Jorrit Bergsma. Hij helle goud op de 10 kilometer op de Olympische Spelen in Sochi. Jorrit maakt het jaren met zijn vriendinnen Heather Richardson een roenrit. Hij is nu erelid van de plaatselijke ijsclub. Vannacht heel bewolkt, een zuidwestenwind krijgt 5 en het bloed droeg. Morgen zinneschien waar, een stevige wind uit het zuidwesten en mogelijk 18 graden.